theatergroep Bujoch, die stiert voor het eerste op Oerl dit hier. Ecomani is een vegetarische, ecologische en hippe e-tent en wordt rund door 4 broers. Door regeljouwing en vangstquotering moesten ze de visserij en slachterij verlitten en nu is het tijd voor een nieuwe start. Maar deze culinaire vaststelling beleeft het theaterselskip Bujoch uit Ljouwert na jaren haar debuut op Oeral. Wat dus opvoelt is dat Oerl een keurmerk op zit. Alle producten in een winkel, soms zitten wat 3 keurmerken op. Eco en vers en weet ik het al. Weidemelk. En als het een melkenpakket is, dan staat er op hoe lang de koe in het loon rint. En dan wist ook hoe de koe jit en dan wist hoe de boer jit. En er was een persoonlijke bon met de producent van die melken onknopen of zo. Nou ja, dat gaat ook 4. Dus dan moeten we eens een keer even wat doen. Dus de complete gekte van de keurmerken. Ik ben Klaartje 69. En ik produceer 100% biologische weidemelk. En ik mag grazen tussen de bloemen en de klavers. En als 's avonds de zon ondergaat, mag ik zelf naar de stal toe, waar mijn baas, boer Teun, al klaar zit. En hij gaat mij melken. Oh, als hij met zijn gevoelige handen mijn uiers gaat bespelen en een ferme tik voor mijn billen geeft, dan geef ik vol overgave mijn melk. Ik spuit mijn melk in de emmers. Meer en meer. Oké. Meer Ja, en prima. meer. Prima, helder, dankjewel. Het is een beetje absurd theater, maar je toch echt wel een moralistisch boodschap. Ja, we moeten altijd wel even een hype-peel eronder hebben van waar gaat het uiteindelijk om. Maar dan maakt het wel nice. En, wat eigenlijk wel is gewoon dat als de volgende keer in de supermarkt steert, dat is dan gewoon even nijtiks van nou ja, wat is er voor voedsel en wat dost er mij en ja, wat wol of net. Ja, dames en heren, Club Ecomani komt erbij. Over enkele minuten starten wij weer een nieuwe voorstelling. Goed, lieve mensen. Wees welkom mensen allemaal. Ik zing u toe in zing, zang, zoete taal over geneugten van het proeven. Ik kan wel aanschuiven tafel 3 hoor, daar is nog 1 plek vrij. Nee, hier geen lappen vlees, nog mond. Het is alleen het duurste duurzaam wat er is. U zult hier ecologisch groeien. Zij doen hier niet in oude koeien. In Club Ecomani. U bent de gast in deze. Smakelijk. Zo, de knop is eraf. Ze moeten de chefkok zien. Nou, dat dacht ik niet. Nou, dat dacht ik wel. Hallo, ik ben dus de chefkok. En als ik puur en eerlijk ben, dan kan ik helemaal niet koken. Maar lieve mensen, zou het alsjeblieft willen opeten? Ik heb 3 ton schuld, ik heb 9 kinderen en ik ben 16 keer gedotterd. En dat allemaal door die klerenkoppen. En er is nog een debuut, want voor het eerst acteren regisseur Pieter Stellingwerf en farmjouwer Kees Botman in haar eigen productie. Ja, dat is wel een pad. Dat we zelf ook acteurs in de stik binnen. Dat is ik net altijd makkelijk of zo, want dan hebben we uiteindelijk wel een eindregisseur handen. Mag ik het even zeggen? Ik zie alleen maar vorm. Ik zie helemaal geen inhoud of wat dan ook. Ik zie alleen maar buitenkant. Maar ja, het is zo farmgericht, het is weinig inhoud en het is net zo laag. Dus dit is wat het doet voor mij. We zijn toe aan het zoete. Stukje duurzaam vlees. Het heeft hier vrij rondgelopen. En het zat op een heerlijk